Manje wie het de Dij van de Ierde. Een dij die in het teken staat om omdenken te gaan aan de weerde van de Ierde. En dat betekent dat er terug het hele longen krouwe Marks een plak voeren. Ze waren de bigeliks bij de Marks in Burgum appels uitdeeld en water Marks in Boetenpost organiseren ter leerling van de Ereskwallen. We willen eigenlijk zien litten aan de meesten, omdat er eigenlijk heel veel ongezond eten wordt. We willen eigenlijk dat mensen gezonder gaan eten. Van farmacie naar farmacie willen we eigenlijk doen. Omdat ze dan ook minder medicijn nodig heeft. En vandaar dat we ook bij de apotheek dadelijk gaan. Is het eigenlijk heel botnedig, denk je, van dat mensen te ongezond leven nou op het stuit? Nou, dus juist nou wel heel veel mensen met obesitas en zulke soort dingen. Dus ik denk wel dat er iets aan die moet worden. De leerling die mij doggen onder Mars binnen enthousiast. Ja, wel mooi initiatief. Mooi Ja, maar- bedacht gewoon. Wat is er zo belangrijk, jongen? Nou, dat mensen wat meer wat van bewust worden gewoon, zeg maar. Dat Ja. ze er wat meer van meekrijgen, zeg maar. Ja, want is het nodig, denk je? Ja, dat denk ik wel. Dat mensen er wat meer bewust van zijn dat het niet dat normaal zeg wat meer bijwerkingen heeft en dat het nu gewoon veel natuurlijker is. Een wichtige boodschap dus. Maar er waren je net alleen nog informatie, jongen. Ek waren de pakketjes uitdeeld. Meer mensen bewust te maken van hoe gezonder je eet, hoe minder medicijnen je nodig hebt en hoe immuuner je wordt. En daarom hebben we dit voor jullie meegenomen. Er zitten vooral plantjes in, basilicum en zulke soort dingetjes om echt mee te gaan. Van dat ben echt gezonde dingen die je kunt eten. En wat zijn de reacties dat nota van de meesten? Nou, tot nota, de meesten die vinden het wel een heel leuk idee, heel goed bedacht en ze zoenen er ook om denken. Ek de docenten is wies mij hoe de Mars veranderd is. Ja, volgens mij ging het heel goed. De leerlingen hebben het zelf moeten organiseren, zelf allemaal uit moeten denken. En 3 basisscholen bezocht, gemeentehuis bezocht, Kruidhof bezocht en de sfeer was goed. Dus ik denk dat het goed verlopen is. En is de biatskip wat hoe elkaar aan het denken? Dat is wat wisselend. Hè. We hebben overal een boekje afgegeven en bij de basisschool ook een kastje met gezonde grond en planten erin. Eetbare planten natuurlijk. En dat is het verhaal wat nu verder verspreid moet worden. Dus dat is ook het doel van vandaag. Hè. De boodschap verspreiden en afgeven.